Gulpen is een van de vele leuke toeristische plekjes in Zuid-Limburg. Je hebt hier een ongelooflijk boeiend uitgangsleven, goede horeca, de Gulpener bierbrouwerij niet te vergeten. Het is ook een plek die veel sportievelingen naar hier lokt. Wij hebben een fiets gekregen en het is tijd voor actie. Fietsen huren, dat kan je hier in het Rocca-centrum. Je kan hier ook wandeltochten doen met een GPS-systeem en klimmen. Heel leuk dat klimmen. En wij gaan even zwemmen hier bij de buren bij Mosaqua.